Dan deze week. Was het een roerige week? Het ligt eraan waar je naar kijkt. Op voetbalgebied is alles eigenlijk wel zijn normale verloop gehad. Ja, ik bedoel natuurlijk op de mensen die ontslagen zijn. 6 man hier bij de club. Ja. 2 die onder andere ook dicht bij u en of eigenlijk 3 man die dicht bij u en de club betrokken zijn. Jelmer Helmhout, de persman. Herman van Dijk, de elftalleider. En Pieter Bussier, maatschappelijk begeleider. Hoe is dat bij u binnengekomen? Ja, nou goed, dat neem ik voor kennisgeving aan. Dat is natuurlijk zaak van de club. De club die maakt de beslissingen. En, Ik weet wat de club ervan vindt. Maar wij hebben dat te accepteren. En voor mij is het nu een situatie dat ik daar nu mee geconfronteerd word, maar niet echt direct. Omdat deze mensen die zitten er voorlopig nog. Dus ik heb daar verder ik ondervind er geen hinder van. Maar dat zal voor het volgende seizoen zal dat opgelost moeten worden. En goed, dan ben ik er niet meer. nee, dus zegt u, nou dan bemoei ik me niet mee. Uiteraard. De spelersraad, onder andere aanvoerder Marten Droon, hebben zich er wel mee bemoeid. Heeft u dat zelf ook nog overwogen? Hoe bedoel je? Om zich ermee te bemoeien? Nou, dat heb ik net geantwoord volgens mij. Ja, ook niet overwogen. Nee. Nee, nou, ik kan me voorstellen dat u wel zoiets heeft van, nou, het zijn directe collega's, het zijn ook mensen. Daar wordt op een dusdanige manier mee omgegaan. Ik zou dan, denk ik zelf persoonlijk wel even naar de directie toe stappen en zeggen, waar zijn jullie eigenlijk mee bezig? Ja, nou ja, ik zou zeggen, wat let je? U niet. Nee, ik niet in deze. Nee. Wat is dat een gedachtegang aan? Is dat dan puur omdat u zegt van, ik ben hier volgend jaar niet, dus ik heb er niks mee te maken? Ik moet me niet met dingen gaan bemoeien waar ik uiteindelijk niets mee te maken zal hebben. Het kan ook om principes gaan. Ja, nee, maar... Mensen waar u mee samenwerkt Ja. Op een goede manier, Ja. dat daar op een, nou ja, misschien wel een onfatsoenlijke manier mee om wordt gegaan. Dan zou ik me nu gaan bemoeien met dingen die over een aantal maanden gaan spelen. En ik ben er niet bij, dat vind ik ook niet erg zinvol. Ook niet dat principe. Nee, ook niet uit principe, nee. En ik bedoel, ik werk nog steeds heel plezierig met die mensen. Maar ja, dat is niet mijn pakje aan. Dat klinkt een beetje makkelijk, maar dat is het wel. Wat vindt u ervan dat het gebeurt? Nou ja, het is pijnlijk, dat is vervelend. Maar de club moet ook, de schulden die er zijn, die moeten ze op de een of andere manier toch proberen op te lossen. En dan komen ze tot dit soort harde maatregelen. En het zal altijd vervelend zijn en lastig zijn en pijn doen voor heel veel mensen. Zo klinkt het logisch. Zo klinkt het logisch, ja, maar ik denk ook dat de mensen die de club leiden, zeg maar logisch moeten handelen. Alleen ja, het is natuurlijk heel pijnlijk als het jou als persoon aangaat.